Hier zijn we weer. Nog wat meer. Haha, Quint begint. Ja. Oké, nu ga ik. Ik kies ogen dicht. De andere kant op kijken. Want ik moest filmen. Dus andere kant op kijken, Quint. Maar ik doe mijn ogen dicht. Nee, andere kant op kijken. Ik kies dit. Niet kijken, ga terug. Was je niet al klaar? Nee, nog niet. Oké, klaar. Laat er één opeten. Nee, die daar. Jij bent veilig. Nee. Ik neem deze. Ben ik veilig? Ja? Oké. Hij is veilig.